Marvin, homo. Billy. Wow. Een koning. En een kies. Kies. En wat? Kijk. Een schietpartij. Tony Montana Mario. Hier. Hey. Lik is de maan. Ja, lik de man. Doe het dan. Doe het dan. Durf je niet. Weet je hoeveel mensen hier aan hebben gezeten? Nou, ik nu ook. Kijk hier. Nu is het wel lekker. Oh, doe het wel. Zo af. Nee, man. Doe normaal. Je wilt hem wel. Zoek een lekker stukje uit. Steek me mis hoor. Jezus.